Danny Noppert is waarom op een jouwer. Sneun won hij in Dublin zijn eerste titel bij het Grutte Dartboen, PDC. Nou, toen ik won, daarna besefte ik pas, toen ik weer naar de hotelkamer ging, toen ging het ook erom heen. En ja, toen ben ik wel echt super blij. Wat ging er toen door die hol heen? Ja, ja, blij. Ja, ik ben gewoon super blij. En dan denk je er naar van, wat heb ik eigenlijk bereikt? Hè? Ja, dan was je enorm trots van me natuurlijk, want daar was dat voor. Van zijn overwinning binnen spietig genoeg geen beelden. Zelfs hier Noppert graag zijn wedstrijdje in de wereldkampioen waarom ze hem won. Het mooiste moment, ik denk de winst in Rob Cross, de hele finale. Ja, toen viel ik me heel best. En daarom heb ik waarschijnlijk ook die finale gewonnen, omdat ik er heel veel kracht uit hel. Hij kreeg na zijn titel net alleen 15.000 pond, maar ook de lokwensen van onder andere wereldkampioen Cross en Michael van Gerwen. Ik viel me nou dat ik er gewoon eigenlijk tussen de grote mannen. En nou de top 64 is stroomt en ik kom steeds dichterbij. De komende maanden wil Noppert hem weer zien litten. Bigelieks op het EK en op het WK. Hem herkennen onder de Frieske vlaggen op een mouwen, kind dan alleen een net meer. Ja, ik heb hem nou toevallig nog wel op het shirt, maar ik ga er haast een ouw. Je die draw? Ja. Hoe dit? Nou, ik vind het een beetje een te drok shirt. Zeg maar. Ik wil het gewoon netjes. Dus ja.